Ik ben locatiemanager van de Zeeuwse visvereniging Breskes. En ik zit op het moment toch al meer dan 40 jaar op de kade. En ja, het is eigenlijk wel jammer dat, ja, je ziet aan de kade, er ligt niet veel meer. Het is jammer dat hier zou weggaan, want Breskes zonder visserij is niks meer. Breskens, of moet ik zeggen Bresjes. Nostalgie ten top. We gaan de Bresciaanders vragen wat ze vinden van het nieuwe plan Breskeshaven. Ik ben zeer benieuwd. Jullie ook? Welkom allemaal. In mijn eentje op pad zijn we hier in Breskes en ik wil graag een toelichting hebben op het project Haven van Breskes. Ik heb er het een en het ander van gehoord en ik probeer dat uit te vissen. Ik heb een aantal mensen hier verzameld, of wij dan, en die gaan zich even voorstellen. Ik ben Jan Jansen en ik ben geboren in Groede. En mijn vader is zo'n 20 jaar vuurtorenwachter geweest op de vuurtoren in Breskens. Ik ben Theo Blauwma, ik kom van Lemmeré en ik woon al meer dan 40 jaar in Bresjes. Oh, ik ben Han van Dierenhoek, gewoon op Dorfplaten. Ik ben Pieter Koning, ik woon al 50 jaar in Breskens, ben afgekomen uit Oostburg en werkzaam geweest in de zorg. Ik ben Jan van der Lijken, ik ben 80 jaar en ik woon in Breskens. Ik heb 35 jaar bij Rijkswaterstaat gewerkt. Ik ben Kees den Ekster, ik ben 79 en ik ben werkzaam geweest koopvaardij en EPZ. Ik ben Johannes Gebijn, ik kom eigenlijk uit Hoofdplaat, ik woon 56 jaar in Breskes. Ik ben Ruby Wettrek, geboren in Erlenburg en ik woon al 60 jaar in Breskes. En ik heb 30 jaar in de visserij gewerkt en 18 jaar bij Elopak. En dan ben ik met pensioen. Nog niet. Moet nog een paar man wachten. Maar ik zou graag willen weten uit jullie mond van, nou, wat houdt het project eigenlijk in? Het Haven Breskes. Ja, het project dat houdt in dat er dus waarschijnlijk meer jachten gaan komen. Dat is de bedoeling eigenlijk van de haven natuurlijk, want ja, de visserschepen die zijn verdwenen. En dus dat zal wel moeten veranderen, de haven. Ik denk dat die ook wel een beetje kleiner, maar er komen dus allemaal flats en woningen hier te staan. En ja, worden die allemaal natuurlijk goed verkocht en worden die allemaal bewoond. Want dat is het probleem tegenwoordig, dat er dus minder mensen komen wonen in de huizen. Omdat het zo duur is allemaal die flats, dat ze verhuurd gaan worden voor de rijke mensen eigenlijk. En dat dus de woningbouw eigenlijk niet in orde komt door dat die flats gebouwd worden. Dat is natuurlijk wel prachtig en je woont hier mooi, natuurlijk, dat is wel de bedoeling. Maar de mensen hebben tegenwoordig gebrek aan gewone huizen. En die zijn er natuurlijk nog niet. Ja, wat of het inhoudt, dat houdt eigenlijk in voor de oud-Bresciaanders, echte Bresciaanders, dat is dus het baken kwijt zijn, de silo. Als je vroeger van Bresjes naar binnen kwam, dan zag je de silo staan en dat was je thuis. En dat gaat natuurlijk straks weg zijn. En ik hoop dat het niet inhoudt. Dat er straks ergens een spoorboom ergens komt, dat het gebied niet meer in kan vanwege de flats, vanwege privacy of wat dan ook. Dus dat hoop ik dat het vrij toegankelijk blijft. Dat men in ieder geval 's avonds hier toch ook nog of 's middags naar de kaai kan komen. Want dat is wel heel belangrijk voor onze oudjes.
Nou, de mannen uit Breskes die hebben het echt goed verwoord. Maar ik wil nu een eigen mening eens horen. Ja, die appartementen, het is geen mooi gezicht voor Breskes, maar ik denk dat ze het nodig hebben. Hoor. Want als je ziet, uit de visserij, die ga je helemaal weg. De haven hoor jachthaven hier, zeggen ze. Wat dat erin mag komen, weten we niet, maar dan is de hoogbouw voor het bestaan van Breskes echt wel nodig. Ik vind het een mooie oplossing. Dan is die vuile rotzooi hier allemaal staat hier, gaat ook weg. En dat is mijn mening. Nee, dat meen ik. Meer moet ik niet zeggen. Nou, dat wat Ruby zegt van de rotzooi opruimen met de havendam. Ja, dat is geen visitekaartje voor Breskes. Dus ja, wat dat betreft is het wel goed dat er hoogbouw komt. Maar waarom of ze hier ook dat allemaal willen? Het visserijmuseum, de vismijn, die hadden ze op kunnen knappen hoor. En dan dat hier in stand houden. En ik vind het jammer dat er zo een mee te doen is op de kaaien. Dan gaan ze allemaal die hoge flatten daar zetten. Waarom die net een beetje als een knokken. Allemaal hele dure flatten. De kaai hier, daar is bijna niks meer te beleven. Het is toch maar er nog een schepen komen, dat denk ik niet. Dan gaan ze een andere vis in de boom, zeggen ze. Daar is een schip voor gekocht. Ik weet niet hoe dieren. Het gaat naar de sloopstrekjes. Dat is ook zonder fijn centen, vind ik wel. Hoor. Dan kunnen ze toch wel beter besteden. Het zou leuk zijn dat er iedere keer een paar gewoon café's zijn op de kaaien. Maar het is allemaal voor die grote manstrekjes. En voor ons blijft er niks over. Ja, het is natuurlijk zo. Als je de ontwikkeling ziet aan de kust hier vanaf Katzand, het Zwen tot in Breskes eigenlijk. Wat de ontwikkeling is van Waterden. De campings, allemaal nieuwe huizen in plaats van caravans. Die mensen zijn er ook allemaal afgegooid. Het is natuurlijk ook wel een stukje kapitaal dat ermee gaat. Geldbelegging. En ik denk dat dat hier op de haven ook zo is. Maar ik kan die andere man ook zeggen, die oude rotzooi die hier staat. Het is natuurlijk geen pluspunt voor Breskes. Dus zelfs de vismijn vind ik dus jammer dat die weggaat. Maar ook dat is geen pluspunt meer voor Breskes. Het ziet er echt niet meer uit. Dus ik ben voorstander, hoewel ik de hoogbouw mijn twijfels over heb. Het is jammer als alles vernieuwen. Maar dat is de toekomst natuurlijk. Maar dan snap ik niet als ze die bruin die vissen niet integreren in de nieuwbouw. En dat willen ze wel doen. En dat is het zicht van Breskes. Dat snap je toch niet? Want vroeger waren er toch 25 à 30 schepen hier in de haven en nu liggen er nog 1 of 2. En dat is natuurlijk wel jammer. En dat de vismijn weggaat en dat dus het museum ook waarschijnlijk weer de andere plaats moet krijgen en dergelijke. Ik denk dat Breskes toch weer wel ten boven komt van de jachten en de andere schepen die hier dan binnen gaan komen. Er is hier een keer op een gegeven moment, een jaar of 8 geleden, een man gekomen. Eigenaar van die jachthaven. En ik kwam hier aangelopen. Die zegt, wat is dat hier voor een oude rotzooi? Die zegt, dat moet hier rap veranderen worden hier. Dan moet hier een kokje komen voor je. Nieuwe damwand moet er gesloten worden en dit en dat. We zijn in 2020 of 21 bekend. En hoe wordt die man meer gezien. Dus, als je kijkt, zou graag nog een kokje willen nemen. Ik dank u. En nou stel ik voor dat wij eventjes gaan beraadslagen wie er op tegen is op dat project. De tegenstanders. Wat die ervan denken. Ik denk dat er toch mensen zijn hier op Breskes die erop tegen zijn. Of worden. Dat kan niet meer doen. Daar van de appartement van Valk qua uitzicht. Maar ze hadden daar 3 bomen en die mensen die wonen daar. Ik denk dat er toch ook wat mensen op tegen zijn. Maar ja, ze kunnen niet meteen doen als ze met dat begon bebouwen dus. Weet je dat ik zo jammer vind als de grote rederij hier in Breskes die had toch bijna 100 tot 150 schepen had. Als ze die gewoon wegbonjourden, maar niks konden, dan wou hier op de haven een mooi kantoorbouw met een platform voor een helikopter. Dat kon allemaal niet. Ze hebben hem zo gedwarsbomd dat hij nu in Breda zit. Als hier 400 appartementen komen, zoals ze zei, en dat is er 300 ongeveer voor houtbelegging, dan gaat er toch veel gordijnen dicht zijn.
En dat klopt niet volgens mij. Dan wordt het te veel, dat is te veel van het goede. Nou, ik denk dat meneer Wettrek en meneer Den Ekster wel gelijk hebben daarin. Maar ik denk ook dat er voor velen hier op Bresjes toch wel de ontwikkeling op de haven met de hoogbouw wel een beetje snel gaat. Misschien moeten ze eraan gewend worden. Dat was bij de vorige flats ook, de apenrotsen onder andere. Maar nu als er eenmaal staan, is er ook geen probleem mee. Ja, het is natuurlijk zo, kijk, haal je dit weg uit Breskes, dan zal Bresjes nooit meer hetzelfde zijn. Breskes was altijd visserij, dus haal het weg. Breskes blijft nooit hetzelfde meer.